show helaas in Zwitserland. Onze gastvrouw hier, en dankjewel Tine voor een fijne host van dit gebeuren. We hebben nog een aantal prachtige dichten te horen. Zoals je me kent, ook al zijn het er weer 29 vanavond. Gaan we gewoon tot 5 voor 12. Poëzie! Misschien iets te horen. Poëzie! Dankjewel! Olivier van Noten! Het was geheel terecht. Even kijken. Allemaal korte dingetjes, twee lange dingetjes, weet je wat? Ik doe gewoon het lange. Niet omdat ik iets moet compenseren, maar het is gewoon een goede tekst. In de hoge leegte raak je alles los en toch volledig vaart opwaarts. Naar waar de noodzaak van je ritme langzaam verdampt, uitzicht zich toelaat bekijken. Maak de maag een traag sprongetje op naar de bende beneden. We hopen de stoplichten groen. Ga vooral door rood zonder dom te doen. Ondertussen hopen we de stoplichten groen. In de nacht zijn ze decoratie verdronken getonzoen. We hopen de stoplichten groen. Zonder een eigen route uit te stippelen kom je op plekken waar ze staan te zitten. Zie je uitgewoonde dames over gebroken straten op hoge hakken tippelen. Tromgeroffel, kromgetrokken junkies grommen als verminkte kippen. Kronkelen als kinderen wanneer ze met stippen voor hun wazige blikken trippen. Waar moet ik dan nog van wakker liggen? Net zoveel waarde als welke stadsgenoot dan ook. Het meeste afval komt er uit de winkel in de goot. Of ik zit met al het plastic dat je rondzaait. Bedenk hoeveel shit op dit moment in de plomp waait. Kijk hoe stom de mens zijn eigen stront, dronken van zijn pis, zich nog eens omdraait. Een ongewassen wond naait als hij planten van de grond maait. Voor de verandering een hapklare conclusie. De wortels van verwondering dat ik besta zitten diep. Daarom snap ik je omgeving samendelen niet als het betekent dat zolang je elkaar met rust laat, het oké is dat je common ground vergeet te zien. Dank. Ja. Dan ben ik wel klaar, denk ik. Dit zijn liedjes. Eigenlijk zijn het rapteksten. Wie moet je er van bij denken, die maak ik zelf thuis. Hoe is die? Oké. Soms vraag ik me af. Soms vraag ik me helemaal af. Soms vraag ik me volslagen af. Wat vraag je dan? Waarom klinkt het kinderachtig te beweren een volwassene te zijn vanaf een zelfverkozen dag? Volgens mij ontkracht je dan de goede gedachte dat je altijd verder groeien kan. Waarom raak ik buiten zinnen als ik hele dagen binnen zat? Soms vraag ik me af of we wel aan tientallen zouden denken als iedereen 8 vingers had. Hoe moeten we dan benoemen hoe oud een hond is? Hoeveel seconden onthoudt dan de gemiddelde potvis? Achter het net als ik naast de pot pis, hoewel ik de grond raak, is het toch mis. Het klopt misschien als ik me niet vergis. Soms vraag ik me af, soms vraag ik me helemaal af waar tekens heen gaan die ik getypt heb en laten weghalen. Ik weet dat er geen inkt aan te pas komt in de pixels, afhankelijk van welke taal bepalen de grond, de zon en de schade. De verhalen in verzonnen of gewonnen verslagen. Van maas en waar of niet weten prima hoe het moet, maar niemand doet genoeg om alles te dragen als ingekleurde aannames nuancevraag. Antwoord krijg je pas als je kan luisteren naar ieder die je pad kruist. Verhalen mogen smakelijke gaten in de dagen knagen, net een bladluis ademen als de bladeren. Je gaat naar buiten of je wacht thuis. Als een slak vastgeplakt aan je onderdak, altijd onderweg naar je allerlaatste stad. Scharrel lekker wat, harde taal, soms een beetje slap, ondanks alle mooie praatjes, we lullen maar wat. Onze naam is een vast op het graf geplaatste grap. Ontspannen onderweg naar je laatste danspas. Ook wel eens beter af zonder handtas en bankpas. Ondanks alle mooie woorden, we lullen maar wat.